welcome weekskaal. It is de derde week van september. De week begint van 13 tot en met 12. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun. Het is een emotionele week. Sommige van jullie weekskaal is zeer gevoelig in deze week. Het heeft mee te maken met oude mensen. Mensen die 60 jaar en ouder, heel veel zorgen. Als je bent getrouwd, heel veel zorgen over je huis, heel veel zorgen, heel veel zorgzame problemen. Soms soort van geheim over oude weeskaalmensen is nou oud. Mensen is van op de hoogte wat de weeskaalman heeft gedaan. Conflicts in a corporation institution en mensen is nou van op de hoogte dat de weeskaalman hebben access to some sort of informatie, data dat was niet van toepassing en ze hebben deze man gepakt, oké? Dus mensen nou gaat even terug om achter te komen wie heeft iets access en hoe deze persoon kunnen realiseren iets over een groep of mensen, oké? Dus is zoiets als iemand access someone, dus iemand om de data en informatie, die heeft de persoon gepakt en het heeft mee te maken met iemand dat gebruikt ze mag in een verkeerde manier. Maandag, soms soort van communicatie tussen jullie weeskaal, vrouw, 60 jaar en ouder en een buitenman. Whatever de communicatie is over some sort of informatie over iemand anders in een andere staat of een andere locatie of een andere plaats, oké? Dinsdag, een jong Leo boodschappen persoon probeert om te wegrennen. En die worden gepakt, die recognize dat deze jong Romley of boodschap person afgeliggen en bedrikker. Deze person wordt opgepakt en gaat in de bak. So it says, mensen nou recognize wat deze Romley of boodschap person heeft gedaan en die wordt opgepakt en in de bak gezet. En het is zoals deze person misschien krijgt een weekend of zo. Dus ik ga het even tekenen beveiliging mensen bij de gevangenis als een young Romley of boodschapperson moet voor de weekend naar huis. Deze persoon gaat vluchten. Dus laat deze persoon niet uit, oké? Daar is some sort of a plan voor deze persoon te vluchten. Dus ik ga het even zeggen. Gevangenis begaven mensen. Als een young Romley of boodschapperson moet naar weekend. Die is opgepakt en die gaat naar huis voor een weekend. Laat deze persoon niet gaan, omdat ze hebben een plan om te gaan vluchten in het buitenland. Dus wees voorzichtig, oké? Deze jonge persoon wordt opgepakt. En het is zoals deze jonge persoon krijgt een weekend naar huis. Deze persoon wordt kom niet meer terug, omdat daar is een plan om deze persoon in het buitenland dus te gaan vluchten. Dus wees voorzichtig. Ja, ik weet dat er is niet veel om deze mensen om te volgen, maar zet soms soort of ankerbonket aan deze persoon, omdat deze persoon gaat vluchten en jullie vinden deze persoon niet meer, oké? Dus dat is voor mensen die in de gevangenis werken en hebben een young Romley of boodschapperson opgepakt. Laat ze even niet naar huis voor de weekend vanwege dat ze gaat vluchten. Oké? Geheim is hier. Een jonge kreeg mensen van het buitenland, een jonge meisje. Een jonge kreeg meisje van het buitenland. Dus mensen nou komen achter de logens en deceptiveness. Deze jonge kreeg meisje mensen is nou van op de hoogte dat deze persoon sprak de waarheid niet. De mensen is nou van op de hoogte over de deceptiveness van deze jonge kreeg person vanuit het buitenland. Dat niks wat deze persoon heeft gezegd was de waarheid, oké? Een groot onderzoek over een bedrijf of een organisatie is nou tot een eind gekomen. Mensen nou komen achter de waarheid over some sort of a network, some sort of a network waar mensen
have some soort of een netwerk opgezet. Mensen is nou van op de hoogte wie deze mensen zijn en wat deze mensen heeft gedaan. Een onderzoek is hier bij jonge dame. Vrijdag mensen recognize hoe een jonge weeskal mensen hebben geld gekregen. En het is zoiets als klein beetje. Oké, dus het is een situatie waar mensen nou recognize how een weeskal vrouw komt aan heel veel geld. It's as if deze person krijgt deze geld heel veel, klein beetje, weet je, is zoiets als je vermist geld en deze vrouw zit de geld klein beetje uit te halen out of iets. En mensen nou weten wat is gebeurd en hoe deze vrouw heeft bij de geld gekomen. In het weekend heel veel zorgen voor jullie mannen. Jullie man heel veel zorgen met je bedrijf, heel veel zorgen van mensen. Conflicts thuis met je vrouw, heel veel conflicts in een organisatie. De postal service, mensen recognize dat iemand data en informatie te nemen aan de volste benodigdheid. Postbode wordt gepakt voor data en informatie aan mensen te geven aan de volste benodigdheid. Iets met een grote opgelooppraktijk dat was aan het gaan. En als je ziet, dames en heren, er is een groot onderzoek. En daar was some mensen, en een oude vrouw is hierbij betrokken. En deze oude vrouw komt achter dat ze kind misschien is gepakt in het buitenland of voor iets. En deze oude vrouw probeert some manier om zijn kind te vluchten. En dus vandaar dat de gevangenis bewaarde mensen, beveiligende mensen moeten pas op over deze kind gaan naar huis de weekend. Omdat deze kind komt niet meer terug. Omdat mensen zitten plan om deze mensen uit Nederland uit te halen. Dus wees voorzichtig of vice versa, oké? Dus ik zie dat een young crave person, a tower moment come up for a young crave person en jullie weeskal. Omdat die hebben nou gezien how a crave person en een weeskal person hebben gelegen en bedriegen om heel veel geld bij te komen. De geheim van deze mensen zijn nou uit. Die nou is achterkomen how a crave person komt bij heel veel geld en al een weeskal person heeft geld gekregen van deze crave person en is zoiets als hush geld. Oké, dat is iedere keer, weet je, ze gaat even uit en deze crave person betalen aan deze weeskal person om vrienden en doet zoiets als die zijn vrienden en dat soort dingen. En het is een raar ding. Omdat, jullie weeskal mensen, geld is de beëindiging van jou. Omdat je houdt van geld en je wil in status met mensen. Maar je weet niet waar de mensen hebben geld van gekregen. En je komt achter op vrijdag dat deze crave person is een leugenaar. En hebben heel veel mensen opgelicht. En ik zie dat jullie weeskal mensen worden opgepakt en onderzoeken. En gevraagd, hoe ken je deze crave mensen? En je hebt niet geweten dat deze crave mensen heb je nummer gekregen van een oude kennis van jou. Want dat persoon was geen vriendin van jou. Want jij was niet eerlijk en oprecht. Deze persoon heb je geblokkeerd. En deze crave person was on dat person telefoon en krijg je nummer. En all of a sudden, jij en deze crave person is mouth to mouth aan hem te praten. Maar je weet niet dat deze crave person was een oplichter. En deze crave person zoekt gewoon informatie van jou. En daarom betaal je zoveel geld en even uitgaan en even dit. Die crave is een criminal. Maar doordat jij houdt van status en wil met mensen en dat heeft geld, dat is hoe je wordt kapot. Meerdere keer, oké?
En nou, ik zie dat deze Leo-person heeft zijn rok naar jou gedraaid. Vanwege dat jij bent opgenomen onder deze Crave-person. En weet niet de leugens en deceptiveness van deze Crave-person. Dat is een situatie waar, dames en heren, je kan niet vlug in mensen gaan, oké? En het is een situatie waar je door geld en je wordt, zoals je hebt een poes. En je zet boter op de poesmout, oké? Door boter op de poes komt altijd terug naar jou. Omdat hij vindt de boter lekker. En dit is hoe jullie weeskal meisjes is wordt gepakt. Vanwege dat je wil geld. Weet je, dat is hoe je wordt gepakt. En nou, ik zie dat in de weekend heel veel conflict. Omdat nou, ja, vrijdag, je wordt overgenomen en gepakt om te vragen, hoe ken je deze crave person? De crave person heeft je nummer gekregen van een kennis van jou. En gebruik jou om te doen zoals jullie kennen elkaar voor een heel lange tijd. En jij was niet van op de hoogte. Dus heel veel informatie komt uit. En ik zie dat de weeskalman is in serious problemen. Ik ga het even zeggen namens je. Pas op jezelf.